er maar één, hier is wel wat te zien. Ik heb hier modders, ik heb hier een BMW, ik heb hier brommers. En dat is mijn hobby. Ik kan er niet van bestaan, maar dan was ik binnen 2 jaar failliet bij wijze van spreken. Dat ken niet, het is pure hobby en het hoeft ook niet. Ik heb goed pensioen. Het is pure aardigheid dat ik dat te doen heb. Dat wil ik alle dagen thuis doen, dat is ook niks. Daar ben ik ook niet normaal voor. Ik was vroeger ook altijd onderweg. Ik was s'avonds nooit thuis, altijd op handel uit toen ik de zaak had. Dat is een Kever cabriolet. Die heeft mijn vrouw toen ze 18 was, had ze die Kever cabriolet. Dat is een VW Kever. En ik ken er wel even een beetje uit. Een beetje zo even. Zo liet het wel wat niet. Dat is een BMW 1602. En dan heb ik dus hier een locomotief Spot. Die is van 1956. Een zeer bijzondere, unieke brommer. En hier ben ik mee bezig met de Solex. Solex 3800 van 68. Die moet ik nog even klaarmaken en dan is hij klaar voor de verkoop. Hoe zou het toch komen dat jij bij mij wil zijn? Ben ik nog altijd aan... Maar de bromnozen sterven uit. Want als je op een beurs komt, het zijn allemaal grieze hakers. Die jongelui, die hoeven niet meer brommen. Die hebben liever een dure iPhone, zo'n apparaat, dan dat ze een brommer hebben. Daar hebben helemaal geen belangstelling meer voor. Nee, het is lastig om alleen naar mijn iPhone van 10 plak naar de oorplak te komen, toch? Ja. Ja, daar hebben ze het liefst. Zo. En dit is een Modus Miniature van 1965, 50 jaar oud. Bijzondere auto. En hij doet het ook nog? Ja, staat heel op. Ja. En een mooie klakson zeg erop. Die zou ik even horen laten, maar dat is ook wel mooi. Dit ben ik het ook, hè. Hier heb ik wat brommetjes in staan, dat vind ik wel leuk. Ik heb wat antiek spulletjes, wat blikken speelgoed op het koptekst. Dit was mijn eerste auto. Die hebben we toen gekocht bij een museum. En dit is een Bugatti, een echte Bugatti. Die is van mijn vrouw haar broer. Die heeft hem gerestaureerd. Toen was hij 18, had hij per onderdeel in Frankrijk weggehaald. En ik heb altijd een vrouw bij me overdag. Een donkere vrouw. En had je thuis ook een donkere vrouw? Nee, ik heb thuis een blanke vrouw. Daar ben ik al 47 jaar bij. Maar hing je dan liever een donkere vrouw? Nee. Ik hou maar bij mijn lichte vrouw. Ja. Het is een hele ruimte vol met al je foto's van jou, hè? Ja. Maar hoe oud wie jou je dan? Op deze foto? Toen was ik 18. Ja, dat was zo mooi. Dat was een kalender. En toen zei mijn buurman van, dat is afgelopen. Hij zei, dat moest afscheuren. Ik zei, waar moet ik er nou mee heen? Hij zei, we plakken het aan het plafond. Nou, ik zei, dat is ook wat. Ik zei, dat hebben we naar het plafond. Dat was wel een mooi geintje met hem. En toen de rest van de scheurkalender nam niet mee, maar hij vond het zelf ook wel leuk. Ja. Ik ga maar 14 dagen weg. Dan zet ik op de deur wegens rijkdom gesloten. En een jaar later zet ik er op wegens belastingsschuld gesloten. Ja, zo werkt dat. Nou, schiet maar op. Ik weet niet wat er aan de hand is, dus... Zo, Zo. wat gebeurt hier? Ja, laat even er al. Oh joh.
Ja, we laaien even een auto op, zeg maar. En wie zijn auto is het? Het is voor mijn auto. Ja. Groot BMW-liefhebber. Ik heb er al een paar mogen hebben. Ik heb ook alweer een paar verkocht. Ik haalde mijn rijbewijs en ik kocht mijn eerste BMW. En dat was toch eigenlijk wel een sloopauto. Ja, vanaf de grond af weer helemaal opgebouwd. Ja, en zodoende is het er eigenlijk een beetje ingesleten. Maar wat heeft hij dan wat oren auto's net heeft? Ja, ja, als je die voorkant zo ziet ook, ja, dat is gewoon geweldig. Dan heb je toch een stukje klasseuitstraling. Een beetje agressie zit erin. Een beetje stoer. Ja, dat is gewoon gaaf. Ja, je bent wel een stoere man, of niet? Maar hij vooral, hè? Dus ja, ja. Ja, dat is En niet... hoeveel hier is er nou al hoor? Eh, 5. Hoe oud bist je ook? Ik ben 22. En hij heeft al 4 BMW's gewonnen. Hoe krijg je dat vaak gewoon? Ja, goede baan, meer kan ik niet zeggen. Wat doe je dan? Ik ben internationaal chauffeur. Heeft er wel wat tijd van in de hobby? Weinig, maar ja, de tijd die je hebt, die maak je er wel voor vrij. Is dat ik? Ja, ik heb wel een passie mooie auto's. Die Mercedes van Dijk. Ja. Dat bist toch meer van de oren Duitsers? Ja, nee. Dat maakt het me verder net zo vol uit werk in Riet. Maar Mercedes is toch wel een leuk merk, ja. En hij maakt vooral volle looken. Maar waar komt het waar dat je hem op jonge leeftijd dan zijn hobby heeft, van auto's, zijn kijk van auto's binnen? Ja, dat voor mij loopt vooral bij mijn huid. Mijn huid die heeft zelf een autobedrijf. En dat is zo'n huis, dus dan ben je er als BM al mooi grootgebracht. Dus ja, dan krijg je er wel een passie voor. Mijn ouders hadden vroeger een eigen transportbedrijf, dus ja, ik liep als klein jongetje tussen de vrachtauto's door te rennen. Ja, ik ben met mijn vader overal geweest, geweldig. Groot autoliefhebber, maar hart ligt met BMW.